Loopt er voor iedereen hier aanwezig een andere geliefde rond waar je het wel leuk mee kunt hebben? Ja! Welkom! Welkom, nare, geilige, bange, harde, doodvermoeide mensen. Welkom! Echt, welke dag is erger? De dag dat zij er vandoor gaat met een ander? Of de dag dat het mij niet interesseert of ze er vandoor gaat met een ander of niet? Ik test dat wel eens. Of zij van plan is om er vandoor te gaan met een ander. Dan ga ik tegenover haar zitten en zeg ik alleen maar, ik weet ervan. En of er iets gebeurd is of niet, ze zal altijd zeggen, waar heb je het over? En dan zeg ik, doe me niet alsof ik gek ben. Hoe lang is dit al gaande? En dan zegt ze, nou saai, ik weet niet waar je het over hebt, doe niet zo raar. En dan zeg ik, don't you patronize me, you woman. En dat kan ze niet zo gauw vertalen. En dan raakt ze bang en dat bekent ze. Of niet, maar ruzie hebben we dan sowieso wel. Hier komt een vrouw die leeft van haar schandelijke zin in zonde. Gevolgd door een wolvenkind aan de leiband van een blote dwerg. Een kar vol krankzinnigen die de liefde hebben uitgevonden. Een vent die geen mens bemint, duwt de rolstoel van een zeemeermin. Wie overdag niet buiten mag of uitgelachen wordt, wat wacht je? Kom beest, wie feest om je vrijheid op midsomernacht. Ik ga vooraan, mijn nachtkaravaan trekt verder, voorbij gezond verstand. Wat een stoet, wat een moed, kom zwaan, kleef aan mijn prachtkaravaan. Leef één nacht, alsof geen droom ooit strandt. Het is begonnen met dons. Gewoon zoals bij iedere vrouw had ik een beetje blonde dons op mijn bovenlip. En na een tijdje is dat donkerder geworden. En toen is het gaan woekeren. Ik wil zoveel meer de zuidelijke zon. En als zuidelijke zonen dansend in haar licht. Ik wil meer, ik wil zoveel meer. Hier zal die zon niet komen. Ik zie wat ik wil zien, alleen nog met mijn ogen dicht. Waarom denk ik niet eens, ik moet twee keer per week eens ergens heen, waar ik mijn nauwe kaders eens een beetje kan stretchen. Ik denk heel erg vernauwd, ik moet mijn kaders een beetje oprekken, ik moet wat breder durven denken. Of ik moet werken aan de conditie van mijn fantasie en van mijn romantiek. Mijn romantiek is een slechte conditie. Ik stak laatst een paar kaarsjes aan, ik was kapot, man. Hier vandaag. Dan moet ik dankbaar zijn dat die kinderen gezond zijn ook en dat ze liggen te slapen. En af en toe komt er eentje naar beneden die dan zegt, ik kan niet slapen. Dan denk ik altijd, ja, ik kom dan toch ook niet naar boven om tegen jou te zeggen, ik kan amper wakker blijven.